Een tal vluchtelingen uit de crisis-neetopvang van het Heerenveen en Haas worden morgen verplaatst naar Kolm en de gemeente Acht-Karspelen. Dat is in eerst correct bekend worden. Op het Heerenveen waren 204 vluchtelingen, in Haas 143. Ze hebben daar nou een lietse wieke 2 keer 22 uur zitten. Morgen worden ze naar Orensporthallen gebracht in onder andere Kolmelaan. Anno Valkena die is op het Heerenveen dat de mensen nou een lietse wieke zitten hebben. Anno, kist u ons meer vertellen? De 204 vluchtelingen in de sporthal achter mij krijgen morgen hier van een delegatie van het coartieren werd ze heen. Een van die locaties zou heel goed Kolm willen kennen, maar in Kolm is maar plak van 100. Dus dan ga je nog 104 vluchtelingen oer. En ik nog 160 vluchtelingen uit Haas, haar orenlocatie neder. Nou, daarvoor zoeken de squallen in Boelenslingen in beeld wijzen, maar daar is maar rond de van 60. Mijn oren worden. Het is een lastige rekkensom. Koa zo'n plak van haar van 160 van de vluchtelingen van de 360 die het onder dak matten. Ja, en onder de telefoon burgemeester Ben Bilker van de gemeente Kolmelaan. Goeiejoen, meneer Bilker. Goeiejoen. Ja, waar komen de vluchtelingen bij hem nou exact? Bij haar onderdak in de Van der Bijhal en in de Kolm, het zadencentrum de Kolm, in het centrum van het dorp Kolm. En daar is plak voor 100 mensen om daar te sliepen in de Van der Bijhal. En het eten en de recreatieactiviteiten die doen we daar dan pal naast in de Kolm. En dat betekent ik weer 2 keer 22 uren? Exact, het is 6 dagen. Ja, 6 dagen. Dit zijn maar 100 vluchtelingen. Er binnen, als ik het even goed uitreken, niet meer dan 300. Hij heeft geen vraag kregen voor meer plakken? Nee, want wij alle gemeenten moesten opjaan vorige week al, of vorige week al, hoeveel plakken had je eventueel haar. En dat is buiten van de Bijhal. En dat kan op de nauwkeurige aanmetingen 100 mensen. Ja. Dus er is geen sprake van meer. Ja, nou komen deze mensen voor misschien wel de derde of vierde keer in een sporthal te lanen. Ja. Hoe anticipeer je hem daarop? Want ik kan me zo voorstellen dat bij de vluchtelingen ik een soort van sporthalmoeheid ontstiet. Ja, maar wij praten hier over crisisnoodopvang en zo bezorgen wij het ook. Er is een crisis en wij moeten handelen. Dus ik kan op dit moment ook helemaal net al je vragen beantwoorden van discussie over dit en dat en achtergrond. Wij moeten nog handelen. En er moet wat gebeuren. Ja, dat mensen met kalm vrijwilligers werk dan willen en enzovoort. Daar zitten we nog voor. Ja, en dus hoe is de reactie daar? Wij weten dit nog maar sinds van een maand. Dus wij zijn nu ook bij de teamvergadering aan de gang. En we zetten het jong al hier uit en morgen al hier uit. Dus ik hoop dat we soort reacties krijgen. Ja, wanneer komen ze? Morgen? In een rin van maand en ik weet eigenlijk nog verder niks. Maar dat is wel de bedoeling. Ja, dat je net zo volle witte. Hoe vervelend is dat? Ja, dat is vervelend, maar ik heb natuurlijk intensief contact met mijn collega in Heerenveen. En op grond van hun ervaring wist ik hoe het handelen moest. En dan ben ik draaiboeken en die vallen weer dan maar. Ja. Het is wat het is. Het is wat het is. Ben Bilker, burgemeester van Kolmelaan, tig dank en sterkte. Ja, graag gedaan. 22 uren plus 22 uren crisisopvang op het Heerenveen en in Haas. Dat zit er nou dus zowat op. Morgen gaan de vluchtelingen voort. Nou, burgemeester Tjeerd van der Zwan van het Heerenveen had al duidelijk maken dat hij net op een nieuwe ondervraag van het COA ingiet. Burgemeester Roel Sluiter die wil daar letter nog maar de rie op praten. Maar de vraag bleun heel lang, Savisa, waar gaan ze nou heen? Nou, het docht blikken een pad giet naar Kolm. Op de Zedik bij Haas stiet burgemeester Roel Sluiter. Goeiedag, meneer Sluiter. Goedenavond. Het had heel lang worden voordat jou duidelijk hier hoe het nou morgen kwam, of net? Ja, en dan ga ik ook nog wat verwarrends doen, want wat ik nu gehoord heb, dat is niet mijn duidelijkheid. Wij hebben te horen gekregen dat 100 vluchtelingen van ons naar Kolm gaan en 40 naar Acht-Karspelen. Dat zou betutten naar Boelenslenen of nog een oordwarp? Ja, waar het precies dan terechtkomt, dat weet ik niet. Maar, maar in ieder geval 100 naar Kolm van ons en 40 naar Acht-Karspelen. Ja, nou treedt er voor hem ik weer een procedé in werking, want deze mensen moeten voort. Hij het ze al verteld?
Ja, is hun verteld. Ze wisten natuurlijk al, we hebben al eerder verteld van jullie gaan woensdag weg. En we hebben ze nu nog een keer verteld dat ze naar alle waarschijnlijkheid binnen Friesland blijven. Preciezer zijn we nog niet geweest, voor alle zekerheid. En hoe reageerden ze? Ja, tot nu toe rustig. Maar dat is ook nog maar, de tolk is net 10 minuten geleden rond geweest. Omdat het voor gewoon misschien de derde of vierde sporthal al is dat ze heen gaan. Maar ze liet het nog wel gewoon hoe haar heen gaan, steeds maar. Tot nu toe wel. Ja. Hoe let startte je hem nou morgen het hele procedé op om de mensen richting Kolmelaan en Achtkarspelen te brengen? Nou, we hebben voor eerst een enorm logistiek probleem. Want de bedoeling was eerst dat onze bedden dat die naar Kolm en Achtkarspelen gaan. Maar dat is, en dat die dan dus ook diezelfde dag nog opgebouwd worden. Bij voorkeur nog voordat mensen in de nieuwe locaties aankomen. Dat is gewoon logistiek volstrekt onmogelijk. Dus we zijn nu als eerste op zoek naar andere bedden. En dan gaan deze bedden later weer naar een andere locatie. Waar dan ook weer opvang wordt ingericht, maar niet morgen. Dus de Mattinson haast nou bedden er gezocht worden. Omdat je hem net willen. En dat het Rode Kruis nu proberen te doen. Ja. Ja, die matten dat nou dwaan. Het is logistiek een heel verhaal. Maar ik nog geen idee hoe let dat ze nou voortgaan manier. Of mooi midden. Nee, weten we niet. Nee. Hoe vervelend is dat voor jou eigenlijk? Gevallen, dus één. Ja. Nou, ik stel hem nog een keer. Hier weg, het waait altijd in Haas. Maar hoe vervelend is het nou dat je dat eigenlijk nog net weet en dat je het die mensen nog net vertellen kunnen? Ja, dat is lastig. Maar ik zit nu vooral met het probleem om die logistiek rond te krijgen. Dus daar buigen we ons nu over. Dat we die mensen op een bepaald moment weg kunnen laten gaan. Maar dat we niet urenlang hier met die mensen in een lege hal, wel met bagage, geen bedden, met moe kindertjes en weet ik wat, dat we dat probleem niet hebben. Nee. Bovendien krijgen we het gewoon, ook de mensen van het Rode Kruis hier zeggen van dat gaat gewoon niet lukken om dat in 1 dag allemaal af te breken en elders weer op te bouwen met de reistijd ertussen. Nee, zo is het. Nou, ik jou, Liekos, BN Bilker, die ze weer ontvangen zal, een soort sterkte in de laatste uren.